Zo aan het begin van de middag wie het hier in Haas nog bewolkt, een grijze lucht, maar achter mij ik de opklarings die staren gewoon vanuit het zuiden wij terrein wonen. Wel, de komende dagen, het worden wat koudere dagen. We gaan kans op mist, we gaan kans op misschien hier en daar wat gladens. Ik zet het even op een berichtje. Joen en vannacht staren gewoon eerst nog opklarings, maar staren gewoon mist. Dichte mist misschien wel. En de temperatuur zakt ik behoorlijk. 0 en 3 graden op het Versteloon. 4 of 5 graden op de Eiloon. En dat betekent op een soort plek een frost aan de groen. En dan zit je in het oosten en het zuidoosten zelfs dicht onder een graadje echte frost. En een soort plakken, ik wil eens een beetje geleid worden kennen. En de hele manier natuurlijk, die waskoging nog altijd vermist. En de wind, die is er vannacht haast net zwak, matig of valt stil. En morgen we beginnen met die mist, met de kans op misschien hier en daar wat gladens, maar ik met het autoluten scrabje. En dan moet die mist staan gewoon oplossen en dan komt de zinnen door ik nog terug. Maar dat is het punt wat net altijd even wis is in deze tijd van het hier. En dan de temperaturen morgen. Ik denk zo om bij de 6 of 8 graden heen. Daar blijft het wat bij. En de wind die zal morgen zwak of matig wezen. Komt wat uit verschillende richtingen waar. Ik denk het meest zuid-zuidoost. En dan zetten we terug naar de joentijd en de nacht op een nijmist of dichte mist. Dus op een nijwaskoging. Waar het verkeer op een nij kans op frost onder groen. Fruitje, nou een vreed, een sneun en een snijn. De vreed droeg waar en de zinnen erbij. Nou ja, maar ik nog altijd mist. En de temperatuur is 6 graden. Sneeuw 8 graden, droeg waar, zinnen. Dat liep het wat beter als juster, maar de sneeuw liep het dan wat minder. Bewolking uit een trog wat ruim. Maar Sinterklaas had het mooi de intocht denk ik heel aardig. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.